twee zijn hartstikke belangrijk voor ons. Hè? We hebben jullie niet voor niks als getuigen gevraagd. Bing en ik zoeken zelf wel uit hoe we die dag met elkaar omgaan. Dat hoef jij niet voor ons te doen. Ik denk niet zo niks liever willen. Hij had zijn fouten, maar in feite was hij een hele lieve, goede jongen. Die veel te vroeg is gestorven. Je hebt het dieptepunt bereikt, hè? Ja. Nou, niet zolang ik in een cel zit, hoor. Zie het als een eerste stap. Een nieuw begin. Agent de Jong, weet u toevallig wie mij heeft aangegeven? Ik. Als ik Bianca niet had gebeld, dan was Sjoerd nu niet opgepakt. Had je dat gewild? Zeg, zit je lekker? Eerst kost je me honderden euro's en nu betaal ik je om niks te doen. Zij werkt hard genoeg voor wat je haar betaalt. Nou, daar heb ik anders weinig van gemerkt vandaag. Ik kan zo niet doorgaan. Waarmee? Wil je nog wel... Wil je nog wel met me trouwen? Ik heb af en toe een lijntje geprobeerd. Net als iedereen. En dat jullie nou in de steentijd leven en dat niet begrijpen, oké. Maar doe me alsjeblieft niet zo moeilijk. Zeg tegen meneer Argenta dat ik me voortaan zal gedragen. Dan ben ik hier weg en dan laat ik jullie voortaan met rust. Sjoerd, je bent niet in staat om verantwoording te nemen voor je eigen leven. Als jij uitkomt, dan ga je naar een kliniek om af te kicken. Hoe ga ik Bram uitleggen dat Sjoerd nooit vast had gezeten als wij niet... Bram heeft de beste moeder die hij zich kan wensen. Misschien kan ik hem toch nog helpen. Ik kan naar de politie gaan en zeggen dat Bianca het verkeerd heeft begrepen. Dat hij helemaal niet hier in Lorena's is geweest. Hij is ook dealer. Ja, hij had laatst wel 10 gram coke op zak. Ik zet het in zijn dossier. Oh, fijn, ja. Wat doe jij nou? Het is toch de enige manier. Zo houden ze hem langer hier. Schat, je hebt hem gezien. Als hij zo de straat opgaat, dan... Ja. Niet goed. Ja. Je hebt gelijk. Sjoerd is niet mijn zorg en Bram wel. Precies. Richt je maar lekker veel op Bram. Dan word je veel gelukkiger van dan zoveel met Sjoerd bezig te zijn. Tot vrijdag. Tot de voogdijzitting. Daarna hebben Bram en ik officieel niks meer met Sjoerd te maken. Het drong net pas op me door. Ik kan niet met Rick trouwen en de rest van mijn leven tegen hem liegen. Dat is niet... Je hebt alles verpest. Noeran... Donder op. Ik wil niks meer met je te maken hebben. Je bent mijn zusje niet meer.